is gelijk aan je HP-laptop start niet meer op. Dit probleem kan verschillende oorzaken hebben. Mogelijk is er een probleem met de voeding of de batterij. We checken het moederbord en de aansluitingen om te zien wat de oorzaak is van de storing. Na de reparatie werkt je HP-laptop weer zoals het hoort. Wij zijn Kelatos IT, experts in technische reparaties. We halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je voor elke reparatie een offerte. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd op Calle Joaquín María López 26, Chambéry, Madrid. Als je geen risico wilt nemen, halen we je apparaat bij Kelatos op, repareren we het en leveren we het bij je thuis af. Link in de beschrijving.